Politieke partijen in de Nationale Assemblée hebben vandaag en morgen de gelegenheid om kandidaten voor te dragen voor de verkiezing van de president en de vicepresident. De verkiezingen zullen op 13 juli plaatsvinden in de Nationale Assemblée. Volgens de laatste berichten in de media is VHP-voorzitter Chan Sang-toki de presidentskandidaat. Namens de ABOP zal Ronnie Brunswijk als vicepresidentskandidaat worden voorgedragen. Brunswijk, die op 29 juni gekozen is als de voorzitter van de Nationale Assemblée, zal dan na het kiezen als de vicepresident zijn functie moeten neerleggen. Volgens Hans Breveld, politicoloog, zal er daarna een nieuwe verkiezing worden gehouden voor een nieuwe voorzitter van de DNA. Als de heer Brunswijk zich kandidaat stelt voor het vicepresidentschap, dan zal hij moeten aftreden eerst als voorzitter van de Nationale Assemblée. En wat dan moet gebeuren, is dat er weer een nieuwe voorzitter wordt gekozen in de Nationale Assemblée. Dus dat is die post vakant. Dan gaat de vicevoorzitter waarnemen als voorzitter. Maar er moet weer een verkiezing op termijn worden gehouden binnen de Nationale Assemblée. Naast de VHP en de ABOP kan de NDP ook kandidaten naar voren schuiven. Of de tweede grote partij met 16 parlementszetels kandidaten zal voordragen, is niet bekend. Dat er een gekozen voorzitter plaats moet maken voor een andere, is niet nieuw in de Surinaamse politiek. In de periode 1996 tot 2000 moest Jagannath Lachman plaats maken voor Indra Jawal Prasad nadat Jules Weidenbos van de NDP als president werd gekozen in de VVV. Kijk, we kunnen kijken naar 1996, maar dat was een heel andere situatie. Toen was eerder de voorzitter en de vicevoorzitter waren gekozen in de Nationale Assemblée, maar toen kregen wij een ander verhaal in de Verenigde Volksvergadering, dat niet de kandidaat van de toen formerende coalitie werd gekozen, maar een kandidaat van de NDP, Weder Weidenbos. En toen heeft de voorzitter van de DNA, de heer Lachman, om principiële reden toen afgezien. En toen kwam weer een verkiezing in de Nationale Assemblée. En toen werd mevrouw Indira Indra Jawala Prasad voorzitter van de Assemblée.